up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Koromo we wato, ala de Yongwang, we karuf ko Archie en Luku, de prespartori sobu sofanyun sufu serana seipsa. We baro di Noord Gwagomit Zuid, Oost Gwagomit West, wins PDF Mama Sernang. Kakayesi, Opoyai, Luku, Seipsa. En mis do jang berarut. Ya, masar kamu lek saya taki, tidak de baka puja de prespar nyusu. Mafosu bijing, ya bar ala desma odi na trase de diaspora. Ala senang bispi de, ya baru odi, aksi, unu harus turu, bangi, gosdong arkidentori, wa tide wata kupra, alkomitori. Ala sani wataki, wan bepaalde sma, nebakre pasani, en bepaalde sma, sameshi ook die senang, ika kangen nyusu, toch? Want de mij tak ja voorlichting no de, maar une leg bepaalde zaken uit. Maar misabi dat bepaalde mij taki, bepaalde mij doe lek in een next. Anders zou maar zeggen. Asasande, we archi malukuma, yere jaso, lek sabara rot taki. You abisma di a jersey de frustu fasa wan presi. Dat de nomanshi isapte na wan spigri. We no plan de fasan toko da inoma pure moro wisang wan kurbali go pure wan ta frustu isabito and that dena sma serefina e wan frustu wan te fano wan frustu de sorgu taki e mek muiti da e de flexible nanga en denki pushi de san sepsa in en kondere e verstaan so dan no wan torep sama man wan actie en onlek archi manga lukumang ukan abuan denki fu seref ook tu umag wan na democratie. So, yere jaso. Afas faser na de no. Den bereken taki wan politiek leider sobu so masra chansan toki opot napu dat tak mecha chenchi ko in sernang. Mio redden sernang, mio pur sernang ina katibo. Want na katibo me karen. Want if je libonder wan economisch druk, isabitok. Of je libi in wan konder pe je denk taki ai asalibi di so tango, ma june kon vooruit na katibo. Na slavernij. Isabitok, want je strafi zelf zonder of je sabi. Je strafi zelf. Je verstaat dat, apadi opot napu. Dat ik me change asani. Dat mij schaf subsidie af. Aan mij disi. Aan mijn abif gwa IMF. Want biji paiman be meki. En fayo do of fayo do. A paiman mus pai. If ano pai. Serna olas moro biji lek sang ade. Je verstaan. Dat kan de so langa leki. You gram chi you afop ching. Da libi. De tampai a paiman dati. En dat masar santo kitak nemi. Chawa alt konatori dati. Chawan change kom. En aba durf. Want no one termano be durf voedwen. Alla de barasi si de derigeri. Esani dus dat want taki. Sernang abuan integer leider van Odu. Isabi? Zeker. En a oppositie mi wan beji dentu. Dat te wan integer leider op het napu. De non koluku tak sot kleur yasa weri. Of soort kleur Japon a first lady wearing. Dat is geen oppositie voeren. Nee. Dat na persoonlijk, je going des maar helft. En dat nog kan is ongehoord, is onbehoorlijk. Je verstaat. Dat aan een oppositie. Oppositie voeren in een politiek. Dat want dat je de kritisch, je politiek kan tekenen en dat je bestuur bij sang a regering en zitten. Anosade brada. Zo. Dan no umasma de van nodu. Mino ab no tegen umasma, want de mi maser be de wan vrouw. Natuurlijk. Die verstaan. Umasma moest de. Maar te de ma jompo opo e mek wan hype. Gitante Jenny mek mi kara sa chine neng. Gitante Jenny dat ja
na een vrouw moest kon chara konderen nou. Ja. Maar mo actie bereid, asan dat na dat er na op van nou doen. Nee. Senang op een leider nodig. Was massa chara kondre. Sa beleid kan ik beleid. Dat Ja. vooral. Ja. Toch? En dan trobi een vrouw of een man. Ja. Maar dan was senaman, senang Ja. sma. Ja. San loba kondre. Ja, San mek fout, san een corruptie. ja. Des maar dat jam nodig. Minetak vrouw of minetak man. Was senaman. Zo, Senasma. maar jere ja zo. Maar missie en die de poesen serf café, die pot want tu chamu feng, Ja. voor een verheerlijking, Mhm. die verstaan. Mhm. 10 jaar lang, Mhm. sabe de positie. Maar de voorzitter van de NATO. Ja, Voorzitter. Granlanti Kurkus. Ja toch? Da omensani nop zijn ambra di no mag. Bovenvoeren. Wat, jere no. E luku. Kot Ivo sa Ivo. Want die Ja. is wel een vergadering door Wanika, toch? Ja, Dan zie je massa dona alleen daarbij. Dat je Ja. niet legt uit. ja. Dan zie je 1-1-7 club. Is dat 1-1-7? Sa 1-1-7 we doen. A hulplijn. Ja toch daarbij aan muur, plafond toe. Da ma bora plafond. Ai. Dat die beestje de sink plaat. Dus als amana die Alleen plafond. aman don let see dat je. Mooi Dus zo. de mara de want komba. Mm. Misschien met die adin daarbij. Ama Alu, fu alu. tatanga ayung. Dus alle de mannen die luku, de vraag is er dat ades mannen moest komen. Er man kom. Nee toch. Dan me bedoel taki, dat tante Jenny, die taki, unomanyang Stabiliteit. stabiliteit. Ja man. Dat tek abidje DNA terug. Ai. Dat bossa por fu centrale bank. Tak jongens, gaan jullie graaien. Aha. Maar mo beetje tante Jenny, tani. Angala respecti, angala sakafasi. Ino macharu fi van de lane jono, no. Die psa yu ambra. Ja. Faka tek amoni, gogo len bijileni, terwijl u netja ontwikkelen kon van konderen. Ja. Isabi toch? U corrumpeer someni, Ja. u vervoer some money. Meneer. E verstaan. Ja. Omen funu, adin die best deze klop in wanika. Ja. Ja? Die is even. Ja, en zeven. Adin no was strafzaken wakateken. Aya leider voor den smadi. Betegi masragambo. If a smadi si, tante Jenny. Ja. Sorry dat atrang. Ja. Dan me kan ik boefie kom. If a tek boefie kom, Ja. dat ik er een jaboefie de. De chare ouro voorzitter komt toe. Ook toe, dat ik er een disnatori. En dit wil ik niet meer hebben. Daar ben ik in tegen. Dat ben ik tegen, ja. Ja. Ja, want is dat bepaalde tori toch? Ja toch. Dat hem doe. Ja. In een kost door leggen dat hier nou mina vrouw dus. Nee, zorg je door dat. Ja, dus het op een boenkop vast. Ja. Tante Jenny, want er een president van komt. Show gado. Ja. Maar zoals mijn jongen, de terji gado era. Betegi. Dit is God tergend. Maar volk voor sem dan. No domi betegi ala lesi. Nee. Nee, sa precip sa. Bueno, dus dat je begrijpt dat je desma disi uno ap van nodu chara konder cafés. Helemaal. U abisma van nodu Ja. die ne hoor afvolka spot. Dat die. Daarom mek je dat no lop santoki. Nee. Want ene horia spotu en make you see. Ja. Pier you eye opo. Make you see Ja. a realiteit. Isabi toch? Ja. Want hij is een realist. Amane horen serva spotu. Dat hij mina politiek leider met chis denk. Ja. Isabi toch? Ja. Want no de bijanga want er sani dama bo so jen zoon. Ja. Dama bo biji winkelcentrum jen vrouw. Ja no? Alle san aso de man se voor oppositie. Ja. De man ater san edu. Nee. Lek ya wan osi. Nee. Dama hij post. Ja no? Hij post is maar also. Oh ja? Tak na zo'n voor a president aben. Luka man Jimmy. Me kama post en also. En also. Dat dan post. An post en also. Ja. Dat dan post. Iya dat an post. Ja. Aman post en also. Pe amai sora volk tak luko no. Me worko teranga. Juist. Me mek moeite. Ja. En zo. Je verstaan. Dat die. Maar de buren mogen geen last van jou hebben. Nee. Want dat gebeurt wel. Ja. De buren hebben vreselijk veel last van hem. Ja. Je snapt het toch? Dus dat want ik sadolina CBO zo want doti laya ini. Je verstaan? Ja. Dus na parse bedrog na dat na libif den. De tinif den de chibri. Dus als sanif tante Jenny eigenlijk tante Jenna leka sanif mi omang am tanta. Ja.
Me omete taki no buena doen strati dati. Ja. Want ook ri dape. Pargo luku. Me omangam tanta de let dape. Ja, ja. Je verstaan? Dus tante Jenny, char de man die si, mek de compicti, mek de collega, mek de taki van 4 miljard schuld is do kro, Ja, ja. zonder ontwikkeling. Dat in do. Ja. Dat ben je integer. Dat we shitaki, dan miserve ko beetje beskop dit, dat beskop in een functie ja zuster. Ja, ja. Snap Tuurlijk. je toch? Ja. Want dat ben je integer, Ja, die ja. bekeer. Ja. Maar die odi no bekeer, idete na nga suta do. Des da nga ala de man. Boroko na eksi so bes da ina Wanneer? eksi. A eksi. Ja. Boroko na eksi opo. Ja. Dat die boroka eksi opo me kondre si sumanga suma is do ina eksi nga sumanga suma nyama jeri. Ja, fa wat eksi. wat adita kwa sana pe. Mi arke ipo ya. Ipo mi arke. Ja, Aleke taki ina aparteve. ja. Wan wito lopsa. Ala de man die moeilijk op gasisi. Da. Maar abi abi di pure serfi. Dus dat die toch. Amano pure serfi. Man die be klop dat pe. Ja, Isi. ja. Ala de man is do dat pe. Pseudo economie. A ikono. Ala de man. Amandi betaker komt geen devaluatie. Ja. Maar janga je voorzitter, Right. anga tante Jenny, anga wala maladape, Ja. u lever, u draag over wat gedevalueerd kondere. Ja. Want kondere nga paimang, Wanneer? ja, boevoer paimang. Ja. At tanyong tak na Masar Santoki, Ja. want dat de jurdisi, Hoe ben klaar? dat internationaal gerechtshof bedauwt tapu ede. Hoe ben klaar? Ja toch? Ja. Hoe ben klaar? Hoe ben klaar helemaal? Kabatuba. Weet hij die? En dan nog erbij, alle de mandisi, de leiders ding, die de voorpluktig nono, bij Ja. kutaga sanlek vast de. Ja. I verstaan toch? Ja. Da man loegwe, libo in een comedy. Ja. En een achterban ook daar libo in een comedy. Allemaal. Allemaal. Ja, liefde. Dat want taki is een teken aan mij, sorry dat ik me nog wat erop in babu, van nodig me kan ik me money. Natuurlijk. Maar, mino ano lok mi lobono. Nee. Mi babu van nodig. Ja, ja. En dat je jere van man be taki, aman be sani, Kruis. kruisstok tegen corruptie, meneer. Can you imagine, God forbid, aman sa dekati? Ja, want ano, je takke, één betak, hoe ben ik maar arke 1 minuut? Ja, Ben ik maar arke 1 minuut? ik de Van man me- archip 1 tjuso. minuut. Van mij taki fau feta kruisstok, Ja. ko archim. Laat het vandaag gezegd zijn. Aan het meest dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben zoals wij, landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen. Wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Asau gratie fadom, a grabu kirki stomfutu ori. In tijd van nood citeert zelf de duivel uit de Bijbel. Lied Chai Chai naam van muziekformatie Oppo. Jenny Simons zegt op meeting NDP nu dat het lied Chai Chai naam een inspiratiebron was voor de progressieven in de jaren 70. Zij riep de aanwezigen op indachtig Chai Chai naam de strijd te voeren tegen oneerlijkheid en corruptie en dat mensen moeten leren om met hun klavieters af te blijven van het geld van mijn land. Uit volle borst zong ze Chai Chai naam. Jammer dat Simons pas na 40 jaren tot deze ontdekking komt. Nadat ze ook als voorzitter van DNA, 10 jaren, heeft toegestaan dat de economie van dit land is geplunderd en weggedragen. Dat hierdoor een economisch herstelprogramma moet worden uitgevoerd, waardoor velen onder de armoedegrens terecht zijn gekomen. Niet de eerste keer, maar de derde keer onder NDP. Nooit meer. Betekent nooit meer. Zo, dat doe je. Aha. Maar tante Jenny, Hey. je bestrijdt corruptie. A kruisstok tegen corruptie, je doet. En noti. Dus die Nou, zie, jere no, de man taka bani chibri, Nee. maar liebe daardoor dus we share, tu taka de dape op Ja. de loer. Met hè. Je. Je verstaan. Ja. Want dan, i ambra, nopsa, want i libi, fam ner die dagran lanti krutoso. A na school sam ner. Ja. Ja, Dat wil ik hè toe.
Zo. Dat wil hij doen. De man dat die libe meka fufura monif des corruptie. Ja. Dat als er even man die taki Kruistocht. abo hoor een kruistocht tegen corruptie. Aan elkaar na schoolse opvang. Na schoolse opvang. Ja. Aan elkaar en wanyapatu. En zelf kare wanyapatu. Maar nog onderzoek nooit. Die liep ook. Ai. Den do tante yani no do ja. No. Dat die dena dei Ja. de yo koteji mi taki wan tron president. Ja. Dat do suma skopio. Volk toesernang. Wij leggen uit. De mij volk alle deze niet. En de massa ook toezeepsa. Mino denk. Volk toesernang. Na verstand. Hoe tak hier no. Miwan yu baka. Mino denk ik. Dat is nou zo. Wat trassen man in teki. Maar met dat ook toe. Het is geen vrouw. En dat de vrouw. En af de one vrouw vertrouwen president van nee. Als man de one integer leider. En tante Jenny met dat elk vadim karaptine nee. Tante Jenny no integer. Want descendip sa 10 jaar lang descendip sa onder ambra. Met bijin karkom. A 4 miljard money. Hoeveel van de leen lower. Alla descendati. Die verstaan. Dan not in do. Dat die dena de jokot na puda yo leg me uit dat i want tron president. Ja. Suman na ken. Kan de wan makasuten. Kade. Ja, maar zeg Wan minuma verstap is dat. Nee, helemaal. Je verstaan. Wan imsap wan sani. Para rut archiman lukumang nana sasa ba yo kromo. Sap taki no, a pis water soda, far water soda, no in Sernam. En of comedy, en of man kon play 4 sani. Isap teler play dam toch. Ja. De begin play kiper ki fossi. Ja. In een play acte dam, Nee, je play kiper Ja, die ki. is aan mij dit. In een sap next, dus de trusu ston so man. Ja, die. Na dati. Ja. Want miere wambe meki bari ook toe. Taki te de kon aan de macht. Ja. Da alla borgotjes $10,000. Zo meer. Ja, toch? Is het grap maken? Aba wa grap maken. Ja, dat is wel grap maken. Ja. Isabito, hij kwam een beetje sympathiek bij mij over. Maar op een gegeven moment bagada man taka sandisi. Dan tak lukono. Grap maken. Dis nas je tek nana toch? Nee, dis ano nana. Dis a kromo. Je tek kromo de pire ai. De chen ai go pers jo maka. Dat die. Dat is zo. Dat is zo. Dus dat want taki de man zet desref die oil and gas. Ja. Alla de maar. Ja. Alla de man breken dat de oil and gas komen dan mi boom. Maar im loko zei psano no ina oppositie. Nee. Alla des man fa one kwaliteit de man go pot de serf ka wan. Ja. Ajers dosiere no. Mo teji wan sani. Nee. Isabi te sap taki no doro to. Ja. Ja. De sukumale ki serefi. Da we moksi. Ja. We stinka. We stinka. We go stinga. Isabi to. Dus nadat de man doen no era. Ja. Want no om de man no de vooruit geschoven takere no. Die snarrichting. En als de man kan een plan. Dat je bedoelt. No plan no de. Pardon. Ja, to plan no de. Nee. Gewoon de man moxie. Kom ik ons Nee, de man moxie takere no. Un vet santoki. Ja. Oh, dat de man takere. Want santoki op volk ai. Oh, oké. Ja toch? Ja. Un fetaman. Want if uno fetaman, uno manchisa volk moro. Want daar richt samen go. Ja. Amai sora volk a waarheid. Ja. Amai sora volk disna a waarheid. Want we zeggen, sora staat. Je wakai prati pakket. E wakai disi. Desan a worko dat in libe abra die leger de sales. Ja. Isabi toch? Te je daar regeren na beleid in mekim ontwikkel a kondere. Je tak over beleid. Daarom is je inflatie. Nou, a beleid eiko a inflatie toch. Na beleid die masar santoki e voer na een minister financie. Ja. Dat is a tori van minister financie. Da a inflatie karko Jimmy Brother. 2020. Hier man tek abra. Ja. Da inflatie bij 60,8%. Wakti omshakere jam yo melde wansani. Yanga lucenda mi keju. Inflatie wantaki dat wantaki monnaie degraderen. Ja. I monnaie degraderen. Isabi omori monnaie laji. E karkom. 2023 dus 1 jaar, 2 jaar, 3 jaar in baka. Ja. Da is dat
Zijn niet bij de COVID, bij de alles aan bij de. Ja. Toch, de maar bij roken zit dat gewoon. Ondanks dat. Juist. Dan, als hij goed op 32,6%. Dus hij zakken bijna af. Hoor. Ja. En dan nu, 2024, Ja. toch, wordt de 18,6%. No meer grap. Dus de man tak ik toe, hij heeft dat zeker ook wat 10. Zo, maar Zeg jere. goed. Jere. Nee. Dus dat want ik je golu, Mhm. je SRD, Meneer. SRDV, Meneer, abwaarden ook. ja, zeker wel. En die koers is stabiel. Ja. Zeg je dat van pistoor dat die? Dus dat nog wel leg je naar beleid met hoofdletter. Ja. En ook kleinletter A. Beleid, kleinletter. Kleinletter B. Nee, hoofdletter. Die is nou hoofdletter B. Ja, hoofdletter, beleid, sang, santoki, dan een kroeg, dan een Ja. mafing. Ja. En vooruit. Is het kom. En zit kom. Isabi. Dat natori. En de sandat de mij doen. Ja. Je verstand. Mhm. En want jong. Kono. Mio teji wan sani. Nee. Sumano wan verstand. Mhm. A da era. Met hij Da die- vitale wan frustu spigring wan plan. Dus dat die. Oh, dan mino ma je pito. Ja. Kurbal serf no ma puri dape. Nou, Isabi to. jouw tandape. Yo tanda pe. Mhm. Maar if you no wan tanda pe de yo suku yepi. Ja. Da je moto. Ja. Isabi to. En die man. De je dumina economie va konde. Natuurlijk. Je liveri beidara. Ja. Je go do sani. Ja. Ines da kant lene bar lau. Nee. Of je lukuman oso. Ja. E postman oso de vrede post you oso. Ja. Dus dat die. Isabi to. Ja. So. En die mij dat die informatie nog de. Maar wie arki sena heeft staan. Nee, is de juiste informatie. Iya man sawe jija. Ja, juiste informatie. Isabi to. Ja, toch? En wasan umak sabiara. Mino lob no een politiek leider. Nee. Mi lobby a beleid voor Ja. een leider. Ja. Isabi toch? Beleid is belangrijk. Isabi? Want je ziet nou nog maar Gabo. Na land die crude of zo. Ja. Dat is dat wasantik aan toch burgerlijke wetboek Tori. Die mato dat die. Ator dat. Nee. Isabo me jaren de man de bezig gaan aan sanda. Aman doen 30 jaar dat meer joh. 30 jaar. Aman doen dat De pe. man bereid voor Maar een de- mandoro. Maar de man die make je bari. Die ben die na regering toch? De bede toe ja. Maar dan zei je niet behandelen aan. De vrede. Next day na doen. Nee, jere jaso. Nee. A burgerlijk wetboek want taki. Nee. Na fa you mus chari serefilek libisma ina kondere disi. Ja. Dus, you mus sorgu taki if i wani leti ego suki leta Ja. kutu bakara. Ja. Da isa pe leta nu de nanga pe krupta nu de. Ja. Nanga ala de sanda de ma poten. Ja. En tu jaar lang do assemblee Ja. i verstaan. Ja. Eindelijk a president Ja. aan een crew. Ja. Isabi toch? Mm. Dat werd keurgoed no. Ja, een begrip op bepaald. Nou, oppositie, NPS, NDP, BEP. Ja. De man op de man stem. Voor Hoe zijn de man op? de man een laboratorium, de man dacht nee, min vind dat Assan moest behandeld zo. Maar hier nog die you be disrevi. Ja. Dat zei de you no zitten. De bedouin you fasi. Natuurlijk toch. Maar de oppositie, jongen, meteen. Nee, jere jason. De man zei voor oppositie om oppositie. Omdat de chara neef oppositie. Bidik zo. Isabi toch? Bidik zo. Dan make de man zeg vorm een coalitie. Dus dat die. Bidik zo. Isabi toch? Dus de man gwa kola kreeg. Ja. Dat de allemaal pitje de zelf kawang. Dat de man kaart de zelf de man tak wa coalitie. Oh, Dat de man jere voor heb sa. ja. Wa coalitie de voor. Ja. Wa coalitie de visie. Ja. Wa coalitie fa watera. Suma drink sopi wa Ja. coalitie. Ja. Die verstaan. Maar jagara lanti kurtoso te voor oppositie. En duena fasi. Natuurlijk. Je verstaat Zo toch? simpel is het. Zo simpel is dat Ja. ding. Maar misa buansani. Taki aregeren disi. Ik bedoel. Musko doro. Natuurlijk. Isabi toch? Ah, Ku archipchipoku man. ja. That's it. If you traigo bacao, if you go en bacamaya, if you traigo bacao, if you go en bacamaya, no traigo, don't beg if you go en baca. No traigo, don't beg if you go en baca. No traigo, tão bem que ficou nem bacana. No traigo, tão bem que ficou nem bacana. Vamos dar dorgan,
Melupuga PC. Vamos mutador, vamos mutador. Ay, vamos mutador, vamos mutador. Vamos mutador kan. Tabe da siginare. Saka bicara menina. Vamos mutador kan. Udah unik wanga bakamoro. So dat u yere ta godoro. Wo godoro tu. Umuso. Umus godoro. Iwani no wani mus godoro. Ja. En we bardes ma di da sei. Di da sei. No meki smate ki char go potata toko bani. Meki jes wala swatara fisi. Ja. Want wansa meo te yuno. Sapakara beteji krobia. Tak jompo ni choro watara. Drite ko no mago no apres mio nyayu. Ja. Je verstaan. Natuurlijk. Dus usabi moti ni choro watara sorgu taki iko join asani. Ja. I verstaan toch. Dus ko sorgu taki e tumina economie. En wan fasi famisa taki stay fast ala fasi ikan tumina economie. Ja. Dat wan taki je piserevi, dus dat na economie in also a huishoudboekje toch? Ja. Je verstaan? Dat je trusiani na gron pranuasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat je shitaki, ikat napu, dat napu je taki, mina wan jaja sarna man van jaja sarna uma. Omdat zijnde, je huishoudboekje, je work focussen. Met taku grantani, en mine na masar dignity kambo. Ja, natuurlijk, maar Gabo. Ik zei dat je pa economie ook toe. Je lekser na man kan je ook toe. Je fasi. En je fasi de voor een troe doet het op straat. Want als je troe doet het op straat, dan je regering, ja, paisma, ugo je doet het. Terwijl, en doet het sang, je kapot in die saka, of je kapot in een ton, dan laat die de babsens man go kring, want senang kring. Dus met actie vanuit het programma die dat trouwe dood die tapstrati. Dat je hebt zijn naam ook go vooruit. Met dat grantangi doen we teralisme. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't.